Ja, ik ben vandaag in Hengsdijk, want u ziet het al achter mij. Marie is vandaag 100 jaar geworden. En dat moet natuurlijk gevierd worden. En daar komt de burgemeester ook nog wel even voor langs. Ja, is toch niet niks, hè? Nee, dat is waar. Wat is het geheim? Ik weet wel, lang hard gewerkt en ja. En daar zijn je mee bezig en dan blijf je meer in beweging, hè? Dat is waar altijd bezig blijven. Ja, bezig blijven. En nog steeds wel. Ja, ik doe mijn werk zelf nog. Oh, kijk. Mijn kinderen zitten allemaal aan de overkant. Oké. Dus die komen dan af en toe, maar dan moeten ze niet komen werken. Nee, dat doe jij gewoon. Want dat is eigenlijk aan het chloris. Vijf jaar oorlog geweest. Ja. En ik was van mijn 14 tot mijn 19. En dan kon ze niet buiten komen. Oei. Nee. Moest alles geblinddoekt worden, nog niks gelicht de deur. Dat is 5 jaar. Ja, 1940 tot 45. Ja. En daarna? Oh, dan was het nu nog gloren, dan ging hem dansen, hè. Oh, kijk. Ja. Kon je een beetje leuk dansen? Oh, Kon je goed dansen? ja, dat kost ik goed. Oké. Ja. En met de jongen en met de meisjes. Wat, dat scheelt nog. Kijk. Ja, want met de jongen houden elkaar anders vast. Als met je meid, hè. Dat is waar. Ja. Maar jij danste met je man dan of zo? Mijn man die kost niet dansen. Nee? Nee, Oei. danst maar zitten, hè. Ik zou wel blijven kijken. Nou, mijn onkel is 105 geworden. Oh, kijk. Dus Ja. dan moeten we 106. Ja, dus dan pak ik 106, hè. Heel goed. En dan zag ik kijken of onze lieveneer mijn model, maar die moet mij nog niet aan die eten. Dus ik nog de suffer. Oh.